extreem laag en dan helemaal, nou ja, hij ken ik net verder naar achteren. En dan zoveel mogelijk achterover. En dan het stuur wat naar beneden, dat je toch wat een noffelijke zithouding krijgt. Ja. Maar ja, dan zit je aan alle kanten klem. En met name dan is die hoek van de been, die is minder dan 90 graden. Nou, dan komt het maar de bloedsomloop en dat soort dingen. Nou, dat had al je neveneffecten, hoe dat in elkaar zit. Tientallen chauffeurs krijgen klachten door nekken, reg, jerms, heupen en knippels van het rieden in de minibussen. En ze krijgen er pinenhollen van. De Friesker maakt het een soort leven en ze zijn net comfortabel. De grote bussen rieden wel wat fijner natuurlijk. Ze zijn een gouden stuk, de kleine busjes. En de stoel in de grote bussen ben natuurlijk wel beter. Ze zijn zachter, dat is gewoon een feit. Het stuitert wat meer, het bonkt wat meer. En als die grote 12 meter bussen hast, dat is al je luchtvering, dat gaat al je wat geleidelijker. Dus ik van de reg van die eigen lichaam is dat beter. Wat weet je ook van collega's dat die er inderdaad ziek van binnen, gewrichtsklachten of dat soort zaken? Ik weet in ieder geval van collega's die hebben een mutatie dat ze net op Frieskers hoeven te rijden. Maar dat had ik bij mijn lengte uit te staan. De Friesker riet in en om Ljouwert. Bij de inviering Fjouwerrielien waren er direct al problemen. Zo waren de minibussen in eerste instantie aangekart omdat de remmen net doogden. En de vering werken net goed als de bussen vol zitten. Passagiers zitten direct net noffelijk in. Ik vind het verschrikkelijk deze busjes te zitten. Ik vind die grote zitten lekkerder. Je hebt meer ruimte, ook voor invaliden. En deze bus, er is altijd mankementen. Hoe vaak ik al niet over moet stappen dat er één bus uitvalt, dat die halverwege en de deuren en noem maar op. Nou. Het zit wel hut, de stoeltjes. En ja, comfortabel rijden is het net. Het vakbond FNV jouwt Connection Fjouwerweekend de tijd om de zaken op orde te krijgen. Of stappen ze naar de rechter. Connection lid weten dat ze er alles ondien hebben om klachten op te lossen. Zo binnen de tijden dat een chauffeur in de Friesker rieden maar behind. Verder willen ze net op de klachten ingaan.